Binnen personeelsplanning moeten een heleboel stakeholders op de hoogte gebracht worden van de planning. Zowel de klant die uitvraagt als de medewerker die zijn planning moet weten, maar ook de beschikbaarheid door moet geven wat intern weer van belang is om juist een planning te kunnen maken binnen de juiste kwalificaties. Speelt communicatie een hele grote rol binnen personeelsplanning. Planvision is leverancier van innovatieve oplossingen voor personeelsplanning. Daar waar traditioneel licenties aan bod komen met hoge investeringen en modulaire opbouw, proberen wij dat op een andere manier te doen door de klant gewoon toegang te geven tot een online platform en oplossing tegen de laagst mogelijke kosten die afgerekend worden op een aantal cent per gepland uur. Timing maakt nu ongeveer een jaar gebruik van onze software en zet dat in een in-house competency. Wij werken elke dag met Planvision, het planning systeem. En wij krijgen elke dag een aanvraag vanuit onze klant, KLM Catering Services. En wij plannen elke dag voor hun uitzendkrachten in het systeem. Door onze in-companies met Planvision te laten werken, kunnen wij aansluiten bij de wensen van onze klant. Onze opdrachtgevers vragen om ontzorging, maar ook wel om een stukje procesoptimalisatie. Door Planvision te gebruiken kunnen wij precies op die vraag voldoen en kunnen wij de goede flexkracht plaatsen op de juiste werkplek. Ook nadat het project afgerond is, mag men van ons verwachten dat de communicatie ook van ons naar onze klant blijft bestaan. In de uitzendwereld zien we steeds meer dat de beschikbaarheid online doorgegeven wordt. Dus zowel de medewerker, maar ook de klant van een uitzendbureau krijgt steeds meer invloed op de totstandkoming van een planning, waarbij bijvoorbeeld ook de klanten al online de aanvraag kunnen doen van welke mensen op welke momenten met welke kwalificaties ze willen hebben. Dus vandaar dat het communicatieplatform een steeds grotere rol gaat spelen en daarmee ook de software die dat faciliteert steeds belangrijker gaat worden naar de toekomst toe.